dat is Engeland. Ik heb geen idee hoe het werkt, maar op die knopdrukken maar dat het mag, man. Fuck, dat is een instellen, man, denk ik. Hij zit hier. Ja. Het is hier heel gezellig. Ja. Ja, meestal. En toast. En Ja, de Kriesman van de merken vind ik Klaas. En doe, zeg maar. En de Engel vind ik mijn man. En de Kriesmerken vind ik mooi, prachtig. En maar het is ook hard. Doe. Ja, leuk. Ja, heel leuk. Hard.